Kandidatenlijsten voor de verkiezing van de leden van de Raad van de Gemeente De Vrieske Marren op woensdag 16 maart 2022. Productgegevens. Dit is een uitgave van Procura. U kunt navigeren op lijst. Lijst 1 CDA. Kandidaat 1 Boelsma Hoekstra L. Lucienne vrouw Itskenuizen. Kandidaat 2 Flapper C. Cor man Harig. Kandidaat 3 Van Zanden J. Jan man Joure. Kandidaat 4 Roelevink R.J. Roel man Lemmer. Kandidaat 5 Homma Visser G.A.M. Geeske vrouw Bakhuizen. Kandidaat 6 De Wolf B.J. Bouke man Scharstebrug. Kandidaat 7 Nota T.N. Theo man Sint-Nicolaasga. Kandidaat 8 Hoekstra F. Fokke man Borenswaag. Kandidaat 9 Mulder K.S. Kees man Broek. Kandidaat 10 Gardeniers B.H.M. Barbara vrouw Ter Herne. Kandidaat 11 Bekedam Koersen J.W. Jeannette vrouw Nijemeerdum. Kandidaat 12 Holtrop V.B. Volken man Vollega. Kandidaat 13 Veenstra G. Gerben man Scharstebrug. Kandidaat 14 Landman S.T. Sjoerd man Joure. Kandidaat 15 Dauma Zijlstra D. Doukje vrouw Lemmer. Kandidaat 16 Huytema T.W. Tjitte man Oude Haske. Kandidaat 17 Jaarsma S. Sjerp man Balk. Kandidaat 18 De Jong Bouma D. Dielke vrouw Sloten. Kandidaat 19 Veldman J.G. Jetske vrouw Langweer. Kandidaat 20 Akkerman S. Steven man Rotsterhouwle. Kandidaat 21 Kooistra T. Tjeerd man Lemmer. Kandidaat 22 Jonkers J.P. Jaap man Joure. Kandidaat 23 Tuinier D. Dirk man Ruigehuizen. Kandidaat 24 Derks M.J.A. Ria vrouw Bantega. Kandidaat 25 Wijnja G. Gerben man Vollega. Kandidaat 26 Bethlehem P.E. Erwin man Joure. Kandidaat 27 Stapen C.A.A.T. Akkelien vrouw Balk. Kandidaat 28 Christ J.G.B. Hans man Joure. Kandidaat 29 Haarsma D. Dirk man Lemmer. Kandidaat 30 Veldman F. Frans man Oudega. Kandidaat 31 De Jong S. Sietske vrouw Sint-Nicolaasga. Kandidaat 32 De Winter B. B. man Sint-Johannesga. Kandidaat 33 Benedictus G. Geert man Joure. Kandidaat 34 Zwaga DTG Douwe man Joure. Lijst 2 FNP. Kandidaat 1 De Vries Suijerveld GH Gerda vrouw De Jouwer. Kandidaat 2 Volbeda JK Jan man Aldega. Kandidaat 3 Piersma J Jelsje vrouw Nijemardum. Kandidaat 4 Meester J Jochem man Sint-Jansga. Kandidaat 5 Van Iddekinge RM Remboud man De Lemmer. Kandidaat 6 Wouda W.J. Wouter man De Jouwer. Kandidaat 7 Hoekstra W. Wiebe man Sint-Jansga. Kandidaat 8 Mollema S. Sander man Nijemardum. Kandidaat 9 De Vries J.T. Janke vrouw Dunnega. Kandidaat 10 Kwartel J.W. Jelmer man De Jouwer.
Kandidaat 11 Van Hes C. Chris man de Jouwer. Kandidaat 12 Zwart A. Auke man Balk. Kandidaat 13 Miedema B. Boukje vrouw Murns. Kandidaat 14 De Wolf HT Harry man Aldehaske. Kandidaat 15 Durks DL Durk man Vegelingsoord. Kandidaat 16 De Ree AK Arjen man de Jouwer. Kandidaat 17 Bijlsma A Auke man ter Herne. Kandidaat 18 Boomsma W Weidse man Balk. Kandidaat 19 Van der Schaaf G Geert man Langwar. Kandidaat 20 Sikkes S Sibbele man ter Kaple. Kandidaat 21 Salverda P.A. Piet man Aldemardum. Kandidaat 22 De Jonge Kampen J. Janke vrouw Sint-Niek. Kandidaat 23 Mijnema G.B. Gerrit man de Lemmer. Kandidaat 24 Boersma J.H. Hein man Sint-Niek. Kandidaat 25 Van Strien K. Kees man Balk. Kandidaat 26 Bouwhuis E.A.M. Ellie vrouw de Jouwer. Kandidaat 27 Westra J. Jan man Sint-Niek. Kandidaat 28 Bijker H. Herke man Austerhoule. Kandidaat 29 Hettinga J.W. Jan man Aldehaske. Kandidaat 30 De Jong E. Egbert man Sint-Niek. Kandidaat 31 Van der Honing T. Tjepke man de Jouwer. Kandidaat 32 Van der Pal J. Johannes man de Lemmer. Kandidaat 30 Veldman F. Frans man Oudega. Kandidaat 31 De Jong S. Sietske vrouw Sint-Nicolaasga. Kandidaat 32 De Winter B. B. man Sint-Johannesga. Kandidaat 33 Benedictus G. Geert man Jouwre. Kandidaat 34 Zwaga DTG Douwe man Jouwre. Lijst 3 VVD. Kandidaat 1 De Wolf I. Ivo man Sint-Nicolaasga. Kandidaat 2 Boerland J.H. Jos man Jouwre. Kandidaat 3 Van Niekerk T. M.J. Mark man Lemmer. Kandidaat 4 Van Kijmpema A. Albert man Tjerkgaast. Kandidaat 5 Miedema M.P. Marcel man Jouwre. Kandidaat 6 Wietsma J. Jelle man Austerhoule. Kandidaat 7 Holtrop N. Nico man Austerhoule. Kandidaat 8 De Vrij E.T. Esther vrouw Lemmer. Kandidaat 9 Pekema G. Geert man Broek. Kandidaat 10 Feijen Buitenkamp D.H. Helen vrouw ter Herne. Kandidaat 11 De Vrij J. Jan man Lemmer. Kandidaat 12 Hoekstra Sikkema J. Jeltje vrouw Borenswaag. Kandidaat 13 Van der Zijl L. Bertus man Vegelingsoord. Kandidaat 14 Jonkman Melgers A.T. Akkie vrouw Sint-Nicolaasga. Lijst 4 Partij van de Arbeid P van de A. Kandidaat 1 Van der Meer SD vrouw Oosterzee. Kandidaat 2 Dijkstra J. man Jouwre. Kandidaat 3 Zwart Jorna GEM vrouw Jouwre. Kandidaat 4 Westra PF man Sint-Nicolaasga. Kandidaat 5 Wit P man Oude Meerdum. Kandidaat 6 Toornstra D man Lemmer. Kandidaat 7 Tjerkstra M.J. man Rotstergaast. Kandidaat 8 Schurer E.H. man Lemmer. Kandidaat 9 Zijlstra T. vrouw Oude Meerdum.
Kandidaat 10 Groenendal FN, man Sint-Nicolaasga. Kandidaat 11 Zijlstra A, vrouw Joure. Kandidaat 12 Wiersma S, man Balk. Kandidaat 13 Oudega Gombert AA, vrouw Ruigehuizen. Kandidaat 14 De Vries BA, man Joure. Kandidaat 15 Herma AJ, man Balk. Kandidaat 16 Sprong D, man Oude Meerdum. Kandidaat 17 Sichtema S, man Joure. Kandidaat 18 Oudega R, man Ruigehuizen. Kandidaat 19 Konst JHJ, man Joure. Kandidaat 20 De Jong R, man Joure. Lijst 5 GroenLinks. Kandidaat 1 Mercure AA, Anne vrouw Oude Haske. Kandidaat 2 Van Bruggen TAM, Theo man Harig. Kandidaat 3 Uilenreef MT, Marieke vrouw Sint-Johannesga. Kandidaat 4 Van der Heijden AM, Tino man Joure. Kandidaat 5 Haarsma FR, Foppe man Kolderwolde. Kandidaat 6 Veldhuizen de Bode SC, Selma vrouw Langweer. Kandidaat 7 Kramers NE, Nathalie vrouw Harig. Kandidaat 8 Groeneveld I, Irona vrouw Ter Herne. Lijst 6 D66. Kandidaat 1 Speelman J, Jeannette Joure. Kandidaat 2 Koops HW Henk Nijen-Meerdum. Kandidaat 3 Vonk A, Annemiek Nijen-Haske. Kandidaat 4 Postma J, Jeen Lemmer. Kandidaat 5 Blum K, Kelly Groningen. Kandidaat 6 De Vries TY Theo Ter Herne. Kandidaat 7 Linde MJ Maaike Balk. Kandidaat 8 Noorman MM Menzo Lemmer. Kandidaat 9 Vrener UR Ursi Bantega. Kandidaat 10 Krans GJ Govert Oude Haske. Kandidaat 11 Esser AJ Arjen Joure. Lijst 7 Nieuwe Communistische Partij NCPN. Kandidaat 1 Visser R. Rinseman Lemmer. Kandidaat 2 Barelds S. Zakenman Lemmer. Kandidaat 3 Weber MC Marianne vrouw Austerhoule. Kandidaat 4 Van 3 MJ Tilly vrouw Lemmer. Kandidaat 5 Van der Werf H. Hilly vrouw Echtenerbrug. Kandidaat 6 Rietstra Olsen A. Angela vrouw Lemmer. Kandidaat 7 Visser Weda HT Leni vrouw Lemmer. Kandidaat 8 Jousma C. Corné man Joure. Kandidaat 9 Visser B. Bouke man Lemmer. Kandidaat 10 Brilleman A. Anke vrouw Lemmer. Kandidaat 11 Bootsma EZ Lies vrouw Sint-Nicolaasga. Kandidaat 12 Visser M. Marten man Lemmer. Lijst 8 ChristenUnie. Kandidaat 1 Holtrop S. Seitse man Joure. Kandidaat 2 Struis TPA Theo man Joure. Kandidaat 3 Broek GJ Gerard man Lemmer. Kandidaat 4 Dieters JA Arjan man Lemmer. Kandidaat 5 Hoekman J Jan man Joure. Kandidaat 6 De Jong E Egbert man Rottem. Kandidaat 7 Pietersma Afsardel H Homa vrouw Groningen. Kandidaat 8 Paas HS Herman man Itskenhuizen. Kandidaat 9 Van der Veen Miedema AS Anneke vrouw Oude Meerdum.
Kandidaat 10, Tigelaar Dijkstra M.H. Margriet vrouw Wijkel. Kandidaat 11, Hoogkamp Hoekstra J.T. Jansje vrouw Sint-Nicolaasga. Kandidaat 12, Hospes J. Johannes man Sondel. Kandidaat 13, Roest J.H. John man Echtenerbrug. Kandidaat 14, Wesseling H.P. Harry man Joure. Kandidaat 15, Van Eck P.C. Paul man Rotsterhouwle. Kandidaat 16, De Boer Y. Inse man Balk. Lijst 9, Burgerpartij de Frieske Marren. Kandidaat 1, Ten Boom G. Gerard man Joure. Kandidaat 2, Eintema Salverda R.N. Rosa vrouw Joure. Kandidaat 3, Brugman J.D. Jacqueline vrouw Joure. Kandidaat 4, Bakker M.M. Menno man Lemmer. Kandidaat 5, Van der Zalm T. Tamara vrouw Joure. Kandidaat 6, De Wit J. Jan man Joure. Kandidaat 7, Hummel Goudemond M. Marleen vrouw Joure. Kandidaat 8, Sixma E. Eeltje man Joure. Kandidaat 9, Heilkema C. Christian man Joure. Kandidaat 10, Walinga L.D. Leffert man Lemmer. Kandidaat 11, Bruinsma D. Dirk man Joure. Kandidaat 12, Eintema R. Ron man Joure. Kandidaat 13, Horstman W.J. Janet vrouw Joure. Kandidaat 14, Salverda F. Freerk man Oude Haske. Kandidaat 15, Rodenhuis D.D. Dirk man Joure. Kandidaat 16, Ten Boom M. Marcel man Joure. Kandidaat 17, Koehoorn M.H. Marina vrouw Joure. Kandidaat 18, Eintema J. Jelle man Joure. Lijst 10, Kleurrijk Frieske Marren, KFM. Kandidaat 1, Holtrop Hoekstra G.A. Geeske vrouw Delfstrahuizen. Kandidaat 2, Maat T.J. Thijs man Rotsterhouwle. Kandidaat 3, Van der Werf Vaatstra J.F. Janneke vrouw Oosterzee. Kandidaat 4, Smink S. Simon man Oude Meerdum. Kandidaat 5, De Jong de Boer J. Jantje vrouw Bantega. Kandidaat 6, Schotanus L.E. Liewe man Joure. Kandidaat 7, Elgersma J. Jorrent man Harich. Kandidaat 8, Lenes R.C.H. Robert man Rottem. Kandidaat 9, Hamstra G.C. Geertina vrouw Sint-Johannesga. Kandidaat 10, Thibaudier P.J. Piet-Jan man Lemmer. Kandidaat 11, Veldman O.M. Obe man Sint-Johannesga. Lijst 11, Forum voor Democratie. Kandidaat 1, Krijgsman A. Lemmer. Kandidaat 2, De Ridder S. Elahuizen. Kandidaat 3, Langejans A. Lemmer. Kandidaat 4, Van Nijkerk F.C. Lemmer. Kandidaat 5, Krieg H.M. Lemmer. Kandidaat 6, Volkertsma M.P. Joure. Kandidaat 7, Jellema H.J. Sneek. Kandidaat 8, Baas T.J. Harkema. Kandidaat 9, De Haan D. Harlingen. Kandidaat 10, Dijkstra D. Walterswald. Einde van de kandidatenlijst voor de verkiezing van de leden van de Raad van de Gemeente de Frieske Marren op woensdag 16 maart 2022.